Goeie. Sjoerd en Daas, wat door een Chinese bewaker Fotskort, wil hij Nederlandse televisieshows vertelde dat de Olympische Winterspelen begonnen wien. Krijgers wisten wij dat net. Het bracht mij jeddere winterspelen in het zin. Ik had er een paar mee maken omdat Friesland op mijn 1 maart echt Olympisch is en dat is reetrieden. Ik maak er dan ook voor de NOS interviews in het Hollands, voor u in het Friesk en Falco Sandstra vregen dan, maar dat ik nog in Turks? Nou, het Fries wie het wichtigst, want in Nagano zeg ik de mem van Its Postma helemaal verlest steen in het oervolle Hollandhuis. Ik roon even naar haar ta en ze zei mij inmoord, oh, wat ben ik blij dat ik nog even Fries praten kan. Daar in Nagano wie ik de eerste dag stiekem met een zenderke naar het ijs ging en bouwde daar een goede verhouding op met de Japanse starter van de 5000 meter. We verstien elkaar net, maar sloegen elkaar op het schouder op de start goed gaan weer. Doet Gianni Romme in 6:28 alles om Vlaanderen roen ik wat naar de bocht, vong hem op en begon een interviewtje. Sjoerd, wat er 1 jaar aan de kant schoot, nou, die Japanners die hongen mij met 4 man aan de berg. Maar ik had een gesprekje met hem deelleids in de Romme wel uitmaken. Fjouwer hier jeder week in Hammer. Jan Ekeba, die weer ik. Die reed al net meer, dus steen we in het Hollandhuis te ouwen. En in een kwam toen nog prins Willem-Alexander erin. Ha, Jan! Ze konden elkaar, want Willem giet graag om mij bekende lieu. Hij hier 2 man in het Grieks stutsen kele man bij hem met een denkkind eer. En voordat ik het in de rekken hier, hien ze mij een meter achteruit krong. Holtskotsjend ben ik naar de taap gegaan. Ik wiel republikein, nou dat stier nou vast. Hammer hier de vrolijkste bewakers die ik ooit meemaken heb. Sorry, je ken je net langs, maar wen met Johanna, dan wies ik het even. Zij hiek een mooi paard naar de mixed zone, langs trappen, boppen in het stadion. En daar kwam ik een mansje in, mooie Noorse trouwjongen. We stieren even noffelijk te praten. Hoe het waar, die boeten min 30, hoe de winners hun Johan Olof Kosdi won, hoe de spelen en de bewakers. En jel wat peteer realiseer ik mij dat dit kroonprins Harald weer. Ik had net neemt. Gewoon een vriendelijke man. Hielendal alleenig. Zak en ik, dacht ik.